Hoi hoi! Werken in de chemie wordt vaak gezien als vies en gevaarlijk werk. Maar vandaag ga ik erachter komen dat dat helemaal niet zo hoeft te zijn. Hier in Hartje Veenendaal worden chemische producten gemaakt die onder andere gebruikt worden in cosmetica producten. Welkom bij Volgens, waar ik op bezoek ben bij Carbogen Emsys en een dagje meeloop in het laboratorium. Let's go! Hoi, welkom bij Volgens. Ik ben Lise en in deze serie onderzoek ik verschillende branches en beroepen om erachter te komen wat dit vak zo leuk maakt. Maar voor we beginnen mag ik me eerst even omkleden. Ik ben heel erg benieuwd wat voor kleding ik deze keer aan mag. Alright, nou, zoals je ziet heb ik hier mijn prachtige outfit aan. En René heeft hem ook aan. Ja! En we zijn nu in een ruimte. Dus kun je even uitleggen wat deze ruimte precies is? Nou, dit noemen wij het QC-laboratorium. Ja. We staan nu aan de GMP-kant. Dat is het laboratorium waar alle grondstoffen worden gemaakt voor de farmaceutische industrie. En dan zitten we dus in zo'n overal. Ja. En wat zijn nou QC? Dat staat QC, voor? Dat is Quality Control. Oké, okay, ja, ja. Hier worden alle grondstoffen die gemaakt worden op het laboratorium, worden hier aangeleverd. En dan maken we de samples maken we klaar om ze te meten. Oké. Okay. Om te kijken hoe zuiver ze zijn, of ze voldoen aan alle eisen. En om de producten te beschermen tegen ons, maar ook om ons te beschermen tegen de producten, lopen we dan op zo'n laboratorium rond. Oké, okay, René, dit ziet er allemaal heel interessant uit. Ik zou niet weten wat dit doet. Kun je mij even uitleggen wat hier van links naar rechts ongeveer gebeurt? Ja, tuurlijk. Nou, dit noemen wij een zuurkast. Dit is eigenlijk de kast waar we alle open handelingen doen met onze producten. Ja. En die worden extra afgezogen. Dus we kunnen hier het raam bijvoorbeeld omhoog doen. En dan kunnen we precies met onze handen eronder doorwerken om de producten schoon te houden. Hij mag niet verder open dan dit? Hij mag wel iets verder open, maar eigenlijk werk je altijd op een manier dat hij zo laag mogelijk staat. Ja, ja. En mocht dat dan handig zijn, dan kunnen we hem natuurlijk ook aan de zijkant open doen. Oh, kijk nou. Ja. Okay. Er zijn heel veel mogelijkheden. En wat wordt hier dan wat is het uiteindelijke product dat hier uitkomt? Ja, eigenlijk maken we hier een monstertje om te meten. We krijgen natuurlijk de producten als poeder aangeleverd. Ja. Maar niet alle metingen die wij doen, die gebeuren op dat poeder. Misschien moeten we hem oplossen of moeten we hem als een pilletje persen. En eigenlijk doen we dat allemaal in dit soort zuurkasten. Oké, dat is niet heel groot toch, tenminste? Nee, nou elke zuurkast is dan echt bedoeld voor één taak. Hoe lang duurt zo'n proces? Je wordt er steeds sneller in. Ja, dat geloof ik. Maar bijvoorbeeld een pilletje persen voor een meting, nou, daar ben je een kwartier tot een half uurtje mee bezig. Hoe lang zou het hier nu mee bezig zijn als ik dit nu zou gaan doen? Ik denk dat je in minder dan een kwartier klaar bent. Ja? Ik moet er ook eentje maken, dus als je wil kunnen we dat zo doen. Ja, tuurlijk. Ja? Ja, ik ben benieuwd. Nou, dan heb ik hier het voeder klaar staan. Maar voordat we daarmee gaan werken, moeten we eerst handschoenen aan. Want we moeten natuurlijk veilig werken. Nou, dit is een van de producten die gemaakt wordt op het lab. Is dit het eindproduct? Dit is een van de eindproducten. Echt? Nou, dit zelf is. Ja, tuurlijk. Oh joh. Ik denk altijd cholesterol, dat is iets. Dat heb je gewoon in je lichaam, toch? Maar dat is dus ook weer iets heel anders. Ja, het is. Als je hoort gehad werken, heb je te hoog cholesterol. Maar klopt. Dat is niet dit, neem ik aan. Het is. Nou, cholesterol is ook een van de dingen die je nodig hebt in het lichaam. Oh, dus dat is wel echt hetzelfde? Ja. Nou, je hebt cholesterol ook nodig. Ja. En het is ook een bouwsteen voor vitamine. Ah, ja, tuurlijk. Okay. Dus nou wordt deze niet specifiek hier op het lab gemaakt. Ja. Maar we doen de monsterbereiding voor deze techniek doen we wel hier. Okay. Dan kunnen we heel nauwkeurig werken en extra schoon. Ja. Nou, ik moet 2,5 milligram van dit poeder moet ik afwegen. Okay. Daar gebruiken we een speciale balans voor. Ja. Ja, die is heel nauwkeurig. Nou, dan doen we een papiertje. Wow. Nou, dan zet ik hem op nul. Dat is het gewicht van het papiertje, maar die willen we natuurlijk niet meten. Nou, zou jij voor mij 2,5 milligram willen afwegen? Ja. Wow, is dat het al? Wat? Oh shit. Oh nee, hè? Dat komt omdat hij nu nog open staat, dus dan doe je hem weer ik dacht al, hij loopt heel erg uiteen. Ja, dat klopt. Dat komt door de lucht. Oh, serieus? Nou is de lucht Hij meet ook gewoon lucht? Ja. Hij meet alles wat er langs komt. Nou, je bent net een half uurtje mee bezig. Ik denk dat ik hier wel wat langer dan een half uur ben. Nou, je komt al in de buurt. Ja. Nou, dan mag dat hierbij in. Ja. Dat heet een mortier, dus dan gaan we hem extra fijn maken. Nog fijner dan dit? Ja, ja, het is nog niet fijn genoeg. Het glazen potje dat hier links staat. Oh. Ja.
En wat dit is? Dit is KBR. En dat staat voor? Dat is een vaste stof, kaliumbromide. Ja? En daarmee verdunnen we het poeder eigenlijk. Als je dat zo gaat stampen? Ja. Echt waar, joh? Ja. Nou, dan mag je dat fijn gaan stampen. Totdat het heel mooi poedersuikerachtig wordt. Begint mooi fijn te worden? Ja, ik denk het. Ja, nou dat ziet er helemaal goed uit. Ja? Nou, dan gaan we dat in een tabletje persen. Oké. Dan gaat hij terug op het papiertje. Mm-hmm. Nou. En dan mag de inhoud van dat papiertje mag hier in dat kokertje. Oké. En dat kokertje gaat er een pil van maken? Ja, die een gaat tabletje. Er een pilletje van persen. Mag je het geheel mag je in de pers zetten. Oké. Okay. Zo. Dit is echt heel zwaar. Huh? Huh? Dus daar gaan we er echt een pilletje van maken. 9 ton? Ja, dus we persen dat poeder persen we helemaal aan elkaar. Ja. Totdat het echt een tabletje wordt. Ja, dat is goed. Oh, ja. Nou, dan hebben we hier de hefboom als het ware. Die schuif je precies hier overheen. Ja, en dan mag je een pompende beweging gaan maken. Nou, dit is helemaal goed. Staat hij op 9. Dus je hebt nu 9 ton druk uitgeoefend. Zo, dat is echt dat poeder. Nou heeft er dus 9 ton druk op gestaan, dus dat zit altijd lekker vast. Ja, zo inderdaad. Zetten we hem er bovenop. Okay. En dan gaan we hem nog een keer pompen, want dan pompen we hem er weer uit. Oh ja, tuurlijk. Dan moet je wel echt heel veel geduld voor hebben. Dan moet je ook gewoon precies voor zijn. Ik zou het niet kunnen hoor. Dit is echt knap. Nou. Oh, hier zo. Dan is hier jouw tabletje. Hey. Oh. Oeh. Oké, daar is je omheen. Tada. Wat is hem? En dit is een tabletje cholesterol. Ja. Dat is grappig. En die is verdund met KBR. En waar, als ik dit nu in zou nemen? Ja, op zich kan dat niet heel veel kwaad, maar het is niet gezond voor je. Nee, oké. Nee. Dus die gaan we mee naar het andere lab nemen. Ja? Dan gaan we hem analyseren. Oké. Leuk. Oké, we zijn op dit moment in het analyselab. Ja, dat heb ik echt net 3 seconden geleden geleerd. Maar goed, René, wat wordt hier precies gedaan? Nou, nadat we alle monsters hebben bereid, je hebt het net gezien natuurlijk op het lab beneden, gaan we hier eigenlijk meten of het inderdaad zo zuiver is zoals dat we willen weten. Oké, en komt dat dan uit de fabriek daar? Ja, het komt eigenlijk uit de fabriek, maar het komt ook uit het lab van beneden, waar ze dus de chemische productie doen. Het is eigenlijk heel divers aan monsters die voorbij komen. Oké. Ja. Alright, René is nu eventjes deze prachtige analyse aan het doen die mij echt compleet niks zegt. Heel scheikunde gedeelte zijn maar ook nooit wat. Want jij vertelde me net dat je dus scheikunde hebt gedaan, toch? Wat voor opleiding heb je hiervoor gedaan? Ja, ik heb aan de universiteit heb ik scheikunde gestudeerd. En daarna heb ik ook een master in scheikunde gedaan. Oké. Dus dat is 5 jaar. En toen ben je hier terecht gekomen? Ja, ik heb hier stage gelopen. Ja? En na mijn stage mocht ik Chill. Hier blijven werken. Oh, ja, dat daar is heb fijn. Ik heel erg mee getroffen. Ja, dat geloof ik. Maar inderdaad. Je hebt hier ook mensen, veel mensen werken die een HBO opleiding hebben gedaan. Of MBO, dat kan ook. Scheikunde, ja. Oh, serieus. Het is heel divers eigenlijk. Ja. Oké. En hoe is de sfeer hier, als je hier gaat werken? Ik vind het ontzettend leuk. Ja, volgens mij hebben jullie het ook best wel gezellig hier met z'n allen. Ja, absoluut. Het is heel divers aan mensen wat hier werkt. Ja. En omdat het een relatief klein bedrijf is, werk je ook eigenlijk op alle niveaus met mensen samen. Ja. En dat maakt het gewoon ontzettend gezellig. Dat geloof ik inderdaad. Ja. Hey, ik zie daar nou wel eventjes een beetje een kritische vraag, maar ik zie daar rook uit een... uit de fabriek is al daar, toch? Ja, aan de rechterkant is inderdaad vooral de fabriek. Maar waarom is die rook wel goed, zeg maar, die daaruit komt? Dat ja, nou, ziet dat er altijd zo schadelijk uit. Ja. Nou, wij zitten hier natuurlijk midden in een woonwijk als bedrijf. En het is voor ons dus ook heel belangrijk om goed naar onze omgeving te kijken. En wij zorgen hier heel erg voor dat wij schoon zijn, als het ware. Dus het zijn geen chemische, nee, zo min mogelijk het is chemische bijvoorbeeld stoffen. Waterdamp wat eruit komt. Oh, serieus? Ja. Oké. Ook niet achter gedacht. Is dit al klaar? Ja, nou, we hebben hem geanalyseerd. En wat is eruit gekomen? Nou, dat staat hieronder en het is inderdaad de stof die we verwacht hadden. Oké. Dus nou. Oké, René, we hebben dit nu dus geanalyseerd, zoals dat heel mooi heet. Maar waar gaat dit nu heen? Zeg maar, als zou dit een uiteindelijk product zijn? Nou, dit is dan bijvoorbeeld cholesterol wat we gemeten hebben. Ja. En cholesterol wordt veel gebruikt in diervoeding.
Het is echt een bouwsteen. Maar het wordt ook gebruikt als beginstof om op het andere lab om echte vitamine D-achtige moleculen te maken. Okay. Yeah. En dat is echt bedoeld voor medicijnen. En waar komt het vandaan, zeg maar, dat het echt de beginstof? Ja, waar begint het? De cholesterol die wordt gewonnen uit schapenwolvet. Dus de schapen worden geschoren. Wat? Ja. Echt? De schapen worden geschoren, ja? En dan die wol die wordt gewassen. En dan krijg je dus je schone wol voor je trui en je kleding. Oh, wat grappig. En het vet wat overblijft, dat gebruiken wij dat hier. Dat wordt hier naar gestuurd? Ja, ja. Wow. Oké, dat had ik echt nooit gedacht, hè? Oh, ja, het is grappig. Echt een unieke grondstof. Zo, maar dat is ook wel, daar denk je eigenlijk nooit over na. Dat is best wel interessant, denk ik, toch? Ja. Om hier aan de slag te gaan. Absoluut. Ja, ja, het is heel divers. Lachen? Ja. Leuk. Wist je dat er voor 1 kilo cholesterol 24 schapen nodig zijn? Trouwens, niet de schapen zelf, maar alleen het wol van de schapen. En wist je dat cholesterol de grondstof is voor vitamine D? En wist je dat Carbogen Emesis uit Veenendaal voorkomt uit de wolindustrie en dat de wol helemaal vanuit de andere kant van de wereld wordt gehaald? We zijn op dit moment in het R&D-lab en Wijnand, jij kan me uitleggen wat we hier precies doen, nou, wat jullie hier precies doen. Ja, dat klopt. Dit is het ontwikkellab. Ja? Hier helpen wij de fabriek te ondersteunen als er problemen zijn. Ja? Als er bijvoorbeeld een nieuwe grondstof wordt verwerkt in de fabriek. Of er zijn problemen met klontjes in de cholesterol of de opbrengst of de zuiverheden zijn niet goed. Dan wordt dat hier opgelost? Dan wordt dat hier opgelost, want dit mag je zien als een kleine versie van de fabriek. Oh, echt? Oké. Okay. Alles wat ze in de fabriek doen, kunnen wij hier in het klein nadoen. En dan kunnen we dan proeven doen om te kijken hoe we het proces zo kunnen veranderen dat er weer goede cholesterol gemaakt wordt. En hoe vaak wordt het dan per week of per maand gedaan? Want het lijkt mij dat in de fabriek dat gewoon een soort van lopende bandwerk is, maar dat is dus niet zo. Nee, het proces verandert toch altijd een beetje. Ja. Denk bijvoorbeeld aan de wolvet. Wolvet is een natuurproduct. Ja. En dat natuurproduct is altijd een klein beetje anders van samenstelling. Okay. En daardoor moet je de fabriek ook altijd een klein beetje anders draaien. Ja. Zodoende zijn we hier ook altijd bezig om het proces zo te veranderen dat er optimale zuiverheden voor de cholesterolproductie haalt. Oh, oké. Okay. Dus jullie zijn hier eigenlijk altijd bezig met gewoon het beter maken van het product en het sneller maken en zo. Ook zijn we bezig om, denk aan bijproducten die ontstaan in de fabriek. Willen we zoveel mogelijk proberen toch mooie producten van te maken. En daarom zijn we hier ook altijd bezig om nieuwe processen te ontwikkelen. Ja. Om zoveel mogelijk uit 1 kilo wolvet zoveel mogelijk nuttig product te halen. Oké. Okay. Hey, ik zie daar foto's liggen. Daar ben ik even zo benieuwd naar. Oké, Wijnand. Ik zie hier foto's. Is dit nou dezelfde vloer? Dit is nog precies het lab zoals er... Dit is het oudste lab wat we hebben, ja? Dit bestaat, dit lab? Ja, dit bestaat al heel lang. Oh, het is in de tijd natuurlijk wel heel erg veranderd. Ja, dat lijkt me ook wel inderdaad. Zijn jullie daar heel de tijd mee bezig als in qua innovatie en zo? Ja, we proberen constant te vernieuwen. Ja. Vroeger werd hier met heel andere apparatuur gewerkt. Ja, dat zie je ook wel. En ook met veel meer mensen. Maar doordat alles veel meer geautomatiseerd is, kunnen we met veel minder mensen nog steeds dezelfde onderzoeken doen. Ja. Kun je even kort uitleggen hoe het nou van dit naar dit gaat? Ja. De cholesterol zit al in de wolvet. Ja. En wij moeten het proberen eruit te halen. Dit doen we door de cholesterol te scheiden van alle andere componenten in de wolvet. Oké. Okay. En hoe scheid je dat? Heb je daar, tenminste dat gebeurt allemaal in de fabriek denk ik. Ja, daar gebruiken we verschillende technieken voor. Ja. Dat doen we door extractie, filtratie en kristallisatie. En dat wordt allemaal daar gedaan? Dat wordt allemaal in de fabriek gedaan. Zo. Hier wordt in het klein worden hier proeven gedaan. En die doen we hier nu ook nog steeds in het klein, maar met andere apparatuur. Ja, inderdaad. Oké. Okay. Wil je het even zien? Ja, ik ben wel benieuwd. Oké, Wijnand, ik heb vandaag heel veel van jullie werk gezien. Maar wat vind je nou zelf het allerleukste aan je werk? Ja, nou, de chemie heeft misschien een wat saai imago. Ja. Maar juist hier op dit bedrijf ben je met zoveel verschillende dingen bezig en zoveel vernieuwingen. En dat is eigenlijk heel spannend werk. Ja, dus je wil eigenlijk een soort van het tegendeel bewijzen van wat mensen allemaal van chemie denken. Want to be honest, scheikunde was echt mijn slechtste vak. Echt het slechtste ever. Maar jullie vinden dit gewoon heel erg leuk. Tenminste, ik heb ook een beetje het beeld erbij dat scheikunde gewoon scheikunde is als hoe ik het op school had. Maar als ik dit allemaal zo zie, is het wel heel anders. Dat heeft er niks meer mee te maken bijna, volgens mij. Nee, dat klopt. Het is heel gevarieerd. Ja. Je kunt er van alles mee doen. Je kunt echt dingen gaan analyseren en meten. Maar je kunt ook heel veel praktisch hier met scheiding aan het werk zijn en productvernieuwing. Ja. Ik vind het heel mooi om te zien hoor. Ja, leuk. Vandaag hebben we kunnen zien dat je vitamine D en cholesterol niet alleen te hoog of te laag kunnen zijn, maar het is ook een product met heel veel toepassingen. Bedankt voor het kijken en wil je nou weten waar ik de volgende aflevering werk? Abonneer je dan op ons kanaal.